Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het samen met Harm van Wijk van beleggen.com hebben over onder meer dividendaandelen en stabiele aandelen die gewoon een hoog rendement geven. En dividendaandelen, daar heb ik dan toevallig vandaag in een nieuwsbrief ook weer iets over geschreven, want op de Motley Fool zag ik een artikel van twee schrijvers die zeiden van nou, American Express is een dividendaandeel het tweede aandeel van Warren Buffett met zijn Berkshire Hathaway. En ach, dat is een prachtig dividendaandeel. En toen ging ik kijken en American Express heeft maar 1% dividend. Dan zeg ik, van ja, dat zie ik dan niet als een dividendaandeel. En wat vind ik dan wel een dividendaandeel waarvan je zegt, ja, dat is dus specifiek een dividend. Nou, daar bijvoorbeeld een Nordea. Dat aandeel heeft 9% dividend. Ja, dat is een dividendaandeel. Dat springt er dan gewoon uit van, wow, dat is nog eens een enorm dividend. Maar dat wil dus niet zeggen dat een Nordea nu koopwaardig is. Ik denk dat je daar niet naar moet kijken hoe hoog het dividend is om te bepalen, is dan een aandeel koopwaardig of niet. Daar spelen veel meer factoren. En dan moet je als belegger wel helemaal alert op zijn, want het kan maar zo zijn dat die aandelen helemaal niet interessant zijn, omdat de koers daalt. Dus dat speelt ook wel mee. Wat is de trend? Hoe zij er dan in? En ja, leuk 9% rendement, maar als de koers 18% daalt, heb je 9% verlies. Dus dat schiet dan niet op. Daar is wel heel erg belangrijk. Dus sta je niet blind op dividend. Maar goed, nou vind ik, als je zegt het is een dividendaandeel, ja, dan wil ik minstens 4% dividend zien. Dat is mijn ding. Hè? Dat vind ik. Dat is niet dat er ergens een wetmatigheid vast ligt van zo is het, in beton gebeiteld. Maar ik kijk er nou zo naar. Maar we hebben ook Harm. En Harm heeft daar ongetwijfeld ook een mening over. Hi Harm. Ja, goeiedag. Ja, ik heb er inderdaad ook weer een mening over. En ik vind het ook wel heel leuk om te kijken naar bijvoorbeeld aristocraten, dat ze worden genoemd. Dat betekent dat zo'n aandeel minimaal 25 jaar dividend heeft betaald en niet heeft verlaagd. Dat was voorheen Royal Dutch Shell. Overigens, de criteria in Europa zijn wat minder stringent dan in Amerika. Daar zijn ze wat strikter daarin, maar in Europa hebben we er niet zo heel veel van. Maar Wolters Kluwer bijvoorbeeld behoorde tot de categorie die heel consistent en consequent dividend heeft uitbetaald. En het mooie daarvan is eigenlijk dat soort bedrijven, omdat ze weten dat ze dividend moeten uitbetalen, dus ook wat prudenter zijn, om er even een duur woord er tegenaan te gooien. Dus ze zijn wat voorzichtiger in hun beleid. Die gaan dus niet lopen gokken met allerlei wilde investeringen gaan doen, omdat ze weten dat ze nu eenmaal gewoon aan het einde van het jaar of soms dan vaker een dividend moeten uitkeren. En dat zijn dan vaak wat minder spannende bedrijven, wat saaier. Wat leuk is eigenlijk ook, uit onderzoek blijkt ook als je kijkt naar de S&P 500, de bedrijven die dividend uitkeren, als je kijkt over de afgelopen 51 jaar, dan zie je dat dat soort bedrijven een hoger rendement hebben behaald dan de bedrijven in de S&P 500 die geen dividend hebben uitbetaald. Dus blijkbaar is saai het nieuwe sexy, is toch wel heel erg belangrijk. En het leuke is eigenlijk ook, en misschien is het wel even leuk om even mijn scherm te delen, om eventjes te laten zien wat er bijvoorbeeld met Wolters Kluwer gebeurd is. Wij hebben Wolters Kluwer al een tijdje opgenomen in onze dividendportefeuille. En we kijken even naar de Trade Navigator software. Die geeft koop- en verkoopsignalen wanneer er een stijgende trend is. En we zagen hier dus een koopsignaal in 2012. En als je dan gaat meten hoeveel rendement je daar zou hebben behaald, dan kom je dus uit rond de 1000%. Dus dan is misschien dat dividend misschien niet zozeer het allerbelangrijkste, maar een koersstijging van 1000% over een periode van zeg 12 jaar, vind ik op zich nog ook niet zo heel erg slecht. Want als we puur gewoon eventjes kijken naar de hoogte van het dividend, ga ik eventjes hier naar Simply Wall Street, dan zien we hier een dividendrendement van 1,4% en 51% van de winst wordt uitgekeerd in die vorm van dividend. Maar je ziet dus wel dat het feit dat het bedrijf dus dividend uitkeert en dat al 25 jaar lang doet, in ieder geval een goede indicatie geeft van de stabiliteit van het bedrijf. En blijkbaar doen ze dus dingen vrij goed. Want ja, nogmaals, kijk naar de koersontwikkeling. Het is geen rechte streep, Tom, maar ja, je kan er wel een lineaal land leggen.
Ja, en begrijp me niet verkeerd, hè. Ik vind een 1% dividend geen probleem, hè. Alleen ik zou het geen dividendaandeel noemen. Ik vind een 1% dividend, vind ik prachtige aandelen. Dat geef ik ook in mijn nieuwsbrief regelmatig al aan. Met name, en dat heb je eigenlijk al ook een beetje gezegd, omdat de directie dan alert moet zijn op het feit dat ze genoeg cash moeten hebben om te kunnen uitbetalen. En dat maakt dat die directies een heel conservatief beleid voeren. Ga je namelijk geen dividend uitkeren, dan hoopt de winst zich op. Dus de cashpositie wordt groter, groter en groter. En op een gegeven moment hebben ze dan zoiets: wat moeten we met al dat geld? Ja, en dan gaan ze gekke dingen doen. Dan gaan ze overnames doen die ze eigenlijk niet zouden moeten doen. Want dat geld wat ze cash hebben levert niks op. Dus we moeten wat. Ja, dan ga je gekke dingen hebben. En dan denk ik ook dat dat een van de redenen is dat die degelijke bedrijven het op lange termijn beter doen, want ze voorkomen stomme fouten. En als we gaan kijken naar de AEX-index, afgelopen 30 jaar, hoeveel fondsen er in de AEX-index zitten die uiteindelijk stomme fouten hebben gemaakt, dan verlies je je haren, dus is richtig kapot. Want dat is enorm, omdat er wel in de loop van de tijd wel eens blunders worden gemaakt. En die kans is kleiner bij dus bedrijven die dividend uitkeren, want ze zijn gewoon voorzichtiger. Dus in die zin vind ik het een prachtig voorbeeld. Wolters Kluwer is een van die weinige bedrijven die het heel degelijk hebben gedaan. Hebben ook wel een keer een probleem gehad. Maar ja, uiteindelijk is het toch, dat hebben we nu gezien vanaf 2012 tot nu, 1000% rendement. Ja, nou, dat is iets waarmee je reclame mag maken, Harm. Ja, dat krijg je doorgaans niet op je spaarrekening. Dus wat dat betreft, voor mensen die dan toch eigenlijk wel in ieder geval hun geld willen laten groeien, in ieder geval boven het niveau van de inflatie en de belasting, is dit natuurlijk gewoon best een interessante strategie om te kijken naar bedrijven die dus dividend uitkeren. Maar ja, ook daar geen garantie. We weten bijvoorbeeld van Royal Dutch Shell was ook altijd een dividendaristocraat. Maar op een gegeven moment heeft Royal Dutch Shell ook haar dividend moeten passeren. Ging de koers fors onderuit. En dat komt ook omdat vaak dan bepaalde beleggingsfondsen alleen maar mogen investeren. Als dat in lijn ligt met een strategie, of bijvoorbeeld pensioenfondsen, dat ze dus bijvoorbeeld een bepaalde dividend moeten uitkeren of aan bepaalde kwalificaties moeten voldoen. En als dat soort bedrijven er dus uit moet, of dat soort beleggingsfondsen of pensioenfondsen en dergelijke, ja, dan zie je ook ineens een enorme klap naar beneden. Dus wat dat betreft is het wel ook gewoon zaak om te blijven kijken naar de koersontwikkeling. En als je op een gegeven moment ziet, en daar hebben we natuurlijk de Trade Navigator software voor, waarbij je dus objectief kunt kijken wanneer er een koopsignaal komt en wanneer een verkoopsignaal, dan hoef je daar dus ook niet te kijken naar wat er allemaal binnen het bedrijf gebeurt. Maar je ziet wat die grote professionele beleggers doen. Dus niet wat ze zeggen. Maar als op een gegeven moment de koers naar beneden gaat, krijgen we zelf een verkoopsignaal. En nou, voor de kijkers van deze podcast heb ik ook een mooi aanbod, Tom. Als je dit interessant vindt, kun je gebruik maken van het aanbod om gratis deze software gewoon uit te proberen. Dus onder deze video zullen we een link plaatsen. En dan kunnen mensen op die manier daarvan gebruik maken om het zelf eens uit te proberen of het bij hen past. Inclusief een training, inclusief een 1-op-1 support, om alles in te stellen en dergelijke. Dus als je het interessant vindt, maak dan gebruik van het aanbod om het gewoon gratis uit te proberen. Komt inderdaad in de beschrijving van deze video te staan, de link. En ja, mijn advies is gewoon om dat inderdaad te doen. Kijk er maar eens naar. En als je het niks vindt, nou, even goede vrienden, vind je het wel wat, ja, dan heb je een hulpmiddel om dus dit soort aandelen die uiteindelijk een hele goede trend laten zien en dus veel geld kunnen opleveren, om die ook op te pakken. Dus ik raad dat alleen aan om dat te doen. Harm, dankjewel voor je aanwezigheid en ik hoop dat we volgende week weer een volgende sessie kunnen doen. Nou, lijkt mij een heel goed idee. Akkoord, hey, tot volgende week. Houdoe. Oké, tot volgende week.